Sportclub Heerenveen had juster een prima prestatie geleverd tegen Feyenoord. In de Kuip in Rotterdam helden de Veensters een 1-1 leaguespel. Na de rest keert Hakem Ziyech een vrije trap prachtig binnen. Mitchell tevreden maken voor de Rotterdammers de leaguemakker. Maar het resultaat revancheerde de ploeg van coach Dwight Lodewegens hem voor de minder-seizoenstart van vorige weekend in FC Dordrecht. Lodewegens laat uit waarom had hij tevreden weer, hoe juster. Nou, omdat ik vind dat we een ploegje hebben gezien die hier in de Kuip kaars echt overeind is gebleven. Die het laatste half uur geknokt hebben tot ze erbij neervielen met z'n allen, als leeuwen gevochten. Maar in het eerste uur, toen het 11 tegen 11 was, toch gewoon de baas zijn geweest. Ik vond dat wij met name de eerste helft hier de meester waren. We hebben een paar kantjes weggegeven, maar we hebben ook behoorlijke kansen gekregen. En de tweede helft waren we nog steeds aan het domineren. Er kwam een goede rust uit. Maar toen kregen we onnodig de tweede gele kaart. Jouw tweede gele kaart. Ja, zeg het maar. Was dat een terechte gele kaart? Ja, ik vond die eerste wel, die tweede niet. En, Die was te laat? Ja, die eerste was ik zeker te laat. En die tweede, ik zit al in de sliding en ik raak Schaak een beetje op zijn scheen. En, ik bedoel, of het nou een veelbelovende aanval was of een heel erg gemeen spel of wat dan ook. Ik kan me dat niet zien in die situatie, weet je. Was dit jouw laatste wedstrijd voor Heerenveen? Geen idee. Dat weet ik echt niet. Nee, want iedereen heeft het erover. Hè? Er zou vandaag ook gelijk na de wedstrijd zou er onderhandeld worden tussen Feyenoord en Heerenveen. Weet je er iets van? Nee, daar weet ik niks van. Ik wacht tot ik van de club hoor dat ze een akkoord hebben en daarna zien we wel verder. Zo, tot die tijd hou ik me gewoon bezig met Heerenveen. Ja, dat snap ik. En vorige week zei je nog, de kans dat ik wegga is 50-50. Dat is nog steeds zo? Dat is nog steeds zo. Blijft deze ploeg bij elkaar, denkt u? Jullie zijn nu zo lekker aan het voetballen. Het zou zonde zijn als er nou weer spelers weggaan. Ja, dat vind ik ook. Ja. Ik zou het liefst alles erbij houden en er komt nog een versterking bij. Sam Larsson die komt erbij. Dat zou mooi zijn, ja. Heerenveen had nou 1 punt uit 2 wedstrijden.